En wat ik daar zelf altijd voor gebruik, ook als ik presentatie moet geven, dan denk ik altijd even aan iets waar ik dan heel erg gelukkig van word. Bijvoorbeeld de zon, wel, nou niet, maar, of van je gezin, of van vakantie, of van heel veel geld, of weet ik veel iets, maar neem even een minuut voor jezelf om even na te denken over iets waar je echt gelukkig van wordt. Mag je ogen weer dicht doen, maar... En bij jou weet ik dan waar je gelukkig van wordt. Merk je dat als je denkt aan iets waar je gelukkig van wordt, dat je ook wat blij wordt? Dat is een test van mij hoor. Wat zei je? Je gaat glimlachen. Ja, dat is een goede setting, want dan ben je veel fijner. Ja, in de omgang ook. En dan nu deze. En dit is best wel lastig, maar denk aan iets wat je hebt bereikt of hebt gedaan waar je zelf ontzettend trots op bent. En je zegt van yes, dat heb ik gedaan. Jullie weten het wel. Toch? Jullie voor elkaar nu. Lukt dat om iets te bedenken waar je trots op bent of helemaal niks? Ja. Wel hè? We hebben altijd wel iets waar we trots op kunnen zijn. Zien jullie weten dat er een begrip is dat heet de elevator pitch, maar hebben jullie wel gehoord van de elevator yell? Nee. Nou, dat is niet dat je met hoofd op die lift, maar dat je eigenlijk in één zin vertelt wie je bent, wat je doet. Een klein voorbeeldje. Ik help mensen efficiënter gebruik te maken van de tijd, waardoor ze gemiddeld 30% sneller kunnen werken. Bam! Eén zin waarin jij precies vertelt wie je bent en wat het voor die ander oplevert. En mijn vraag aan jullie, zou je dit aan de persoon naast je kunnen vertellen? Dus gewoon even, kijk even wie er naast je zit of achter je zit en probeer dat in één zin. Dit is even een opwarmoefeningetje hoor. Best lastig. Thank you.
Wat was je hier moeilijk aan? Concreet maken. Kort houden. Volledigheid. Ja, dat kan bijna niet. Nee, dat kan niet. Nee, dus echt essentie moet je eruit halen. Echt inkameren, ja. Wat was er nog meer moeilijk? Schoonheidsspecialisten, maar dan totaal niet. Want ik doe het anders en het werkt. Je kunt het eigenlijk. Maar dan gaan we straks maar gaan werken. Maar jij kent mensen waarschijnlijk. Nee hoor, ik ben een behandeling geweest. Dat je iets moet zeggen wat voor de ander belangrijk is en niet voor jou. En dat is eigenlijk de kern waar het om gaat. Nee, vertel wat jij belangrijk vindt, dat kan heel goed, hè. En als mensen denken, ja, dat sluit aan bij mij, prima. Maar op het moment dat je iets gaat vertellen wat de ander belangrijk vindt, bereik je veel meer mensen. Meer dingen? Was het makkelijk? Moeilijk? Wat betekent het voor jou? Dat staat hier ook heel duidelijk in, hè? Wie zou het jou kunnen doen? Willen doen? Erik? Ik ben Erik. Ik help mensen die emotioneel blokkades hebben door dit niet van leven. Volgens mij meer dan duidelijk, hè? Applaus voor Erik. Wie kan het beter? Oh. Hoi, ik ben Alex en ik help ondernemers van verkopen een feestje te maken. Jij helpt ondernemers van verkopen een feestje te maken? Weer een feestje te maken. Oké. Okay. Ietsje vaker. Ik help mensen efficiënter gebruik te maken van hun IT-middelen, waardoor ze gemiddeld per dag 1 uur minder... sneller kunnen werken. Meer tijd overhouden. Ja, sorry. Nog iemand? Ja. Nou, ik vind het wel goed. Hij kwam net op in mijn hoofd. Wij maken duurzaam wonen en leven sexy, inzichtelijk en toegankelijk. Nou, dat is dus mijn vraag. Als je deze hoort, dan wil je toch meer weten, of niet? Precies, dat is uiteindelijk... De trigger zit erin. Ja, het roept vragen op. Dat is wel een hele goeie. Maar dit was even opwarmend, hoor. Want we zijn hier uiteindelijk voor deze. De elevator pitch. Waar komt het idee vandaan van de elevator pitch? Steve Jobs? Nee. Maar hij is veel ouder dan. Ja, dat je met iemand in de lift staat en ja, gemiddeld 1,5 minuut de tijd hebt om te vertellen wie je bent en wat je die ander kan betekenen. Daar is het ooit van bedacht. Ja, als je op vrij best met de lift gaat, dan kan je 4 keer een verhaal vertellen, dat is super. Maar de elevator pitch is eigenlijk een kort en krachtig verhaal. En nadat de deur weer open gaat, dat die ander precies weet wat hij aan je heeft. Dat is een beetje het idee erachter. En wie van jullie heeft wel eens een elevator pitch gedaan? En wie zou hem nu willen doen? Mm-hmm. Oftewel, mijn vraag aan jullie. Wie zou hem hier durven doen? Gewoon Blanco. Nou ja, we hebben de training niet af. Nou, maar je zegt het. Ga je feedback geven. Okay. Nou, ik help ondernemers om een online business te laten groeien. Door middel van growth-hacking technieken. Dus kijken van eigenlijk 3 pijlers. Je hebt bezoekers nodig, je hebt een conversie, dus het gaan we als bezoekers inschrijven of product kopen of iets dergelijks. En kijken of je meer waarde kunt genereren of duurder product kunt verkopen.
Dus eigenlijk op die pijlers van kan ik de bezoekersstroom optimaliseren, dus meer bezoekers aan je website, hogere conversie, dus meer mensen die daadwerkelijk zichzelf inschrijven, iets downloaden of iets doen op je website. En kijken van kun je meer waarde bieden in plaats van alleen e-book verkopen, ook een videocursus, of zijn er nog meer dingen mogelijk als wat je nu doet. En zo probeer je ondernemers te helpen meer uit je business te halen. Wie doet het feedback? Pak wat even in handen. Het is allemaal niet persoonlijk bedoeld, hè? Nee. Positief. Ik wist bij je opening en bij je afsluiting de naam van jouw bedrijf. Dus als ik nu een list uitga, weet ik niet wie hoe bel of moet opzoeken. Oké. Maar bij deze online groeicoach een paar opmerkingen. Online groeicoach. Stel je nou? Ja. Oké. Nee? Ook sexy. Ja, sexy. Het viel me op dat je woorden gebruikt die het onzekerder maken, zeg maar. Ja, proberen of. Dus daar mag je veel krachtiger in zijn, denk ik. Dat doe jij gewoon. Dat viel mij op. Uitgaat van je eigen kracht. Ja. Eens. Rick, ook nog? Ik vond het goed dat je al vrij in het begin drie pijlers noemde en dat je die daarna ook nog een keer ging uitleggen. Daardoor werd het mij duidelijk wat je dienstverlening was. Ik denk waar je nog in kunt verbeteren is om met je stemgebruik wat krachtiger neer te zetten wie je bent en waar je voor staat. Ja, top. Wie heeft er geen idee waar hij het over had? Dat is wat we net noemden van hoe zorg je nou dat je niet te veel vaktermen gebruikt. Ja. Ja. Net iets boven Jip en Jan. Ja, daar kom ik zo meteen op. Een modelletje daar getekend. Dankjewel. Applaus. Nog eentje doen? Eentje. Wat heb je te verliezen? Niks. Ik heb een klein clubje bij elkaar. Dat is het sterkste wat ik kan overkomen. Hoi, ik ben Alex en ik help ondernemers of mensen eigenlijk in brede zin om hun verhaal zodanig te verkopen dat het weer een klein feestje wordt. Ik ben ervan overtuigd dat ieder van jullie, zoals we hier zitten, een eigen verhaal heeft met sterke punten en zwakke punten. En dat ieder van jullie ook het hele verhaal graag op het voetlicht wil krijgen. Ik denk ook dat het te leren is. Er zijn heel veel technieken, er zijn heel veel dingetjes die je aan kunt passen. Ik heb zelf er heel veel ervaring mee gehad, ook aan de andere kant. Ik heb bij de bank gewerkt een paar jaar lang. Ik heb 30.000 ondernemers individueel gesproken. En echt, er waren een paar die meteen in één klap hun verhaal goed konden vertellen. Ik denk dat iedereen een verhaal heeft. Ik denk dat iedereen een verhaal op het voetlicht kan krijgen. Ik wil er heel graag bij helpen. Ik heb me daar een tijdje lang op in verdiept. Wat de nieuwe technieken en hulpmiddelen zijn. En echt waar, ik geloof dat er voor iedereen een klein feestje in zit. En dat wil ik bereiken. Misschien de naam van je bedrijf noemen? Ja, dat bedoel ik. Ja, ik de naam van mijn bedrijf heet Pitch, dus ik vind het een beetje. Pitch? Dan graaf ik een beetje in op wat Jan Willem ook doet. Maar dat maakt niet uit. Nee, oké. Okay. Als je een goede pitch training wil hebben? Ik vond een hele mooie stem en rustig. En alleen, wat is je doel behalve dat feestje? Ja, voor mij is feestje, dat betekent misschien iets anders dan voor een ander. Dus ik denk dat ik wil altijd weten wat in dit voor mij behalve dat feestje. Ja, het doel van mijn praatje is om mensen. Het doel van als ik daar sta en praten is voor mij eigenlijk dat je meer wilt weten van me. Ja. En het doel wat voor jou belangrijk is, dat de formulering zelf is voor jou zeer belangrijk. Die kant op is voor die man hier achter ons een zoeken van een goede investeerder belangrijk, dan gaan we daar naar kijken. Nou, elke keer met je publiek verandert ook je verhaal, niet in de kern, maar wel in de manier waarop je presenteert. Dus als je het hebt over doel, vind ik het een goede vraag, alleen het doel zit bij jou, niet bij mij. Mm-hmm. Net werd gepraat over krachtige woorden. In het begin had je het over het denken. En dan vind ik op zich een goede manier om te zeggen dat ik denk dat je een verhaal hebt. Maar op het laatste vind ik dat je mag overgaan naar ik denk, ik weet dat je een verhaal hebt. Dat je meer die overtuigingskracht hebt. Mm-hmm.
mij betreft mag je wat stiller staan. Ik vond die jas heel lelijk, dus op zich vond ik onrustig. Want dan ben je heel erg naar je te kijken en dan lijkt het af van je van ja. En dat was mooi. Ik ben ook mega bewegend. Ja. Als ik stil ga staan, wordt het een heel zwaar verhaal. Ja, maar dat kan je in de lift, hè? In de lift? Wij gaan zelf de lift, hè? Nee, je hebt twee uur tijd, hè? Ja, maar ik ga ook gewoon anderhalve minuut pissen. Wat mij heel erg opvalt bij deze pitches, en ik ben ook... Ik heb een aantal keer de zuurering gedaan voor pitches en heel veel pistraining gedaan. Is wat er meestal misgaat, is het gebrek, en dat is heel eenvoudig, is een stukje structuur. Daar ga ik jullie namelijk iets over vertellen en uitleggen zometeen. Dat op het moment dat je een vaste structuur hebt, een stramine, als je daar aan houdt, kun je elk verhaal duidelijk maken. Dat is eigenlijk wat ik jullie aan het eind van de dag wil hebben meegegeven. Maar, bij pitchen is het ook zo, ja, je moet een pitch voorbereiden. Dat klopt. Je moet je pitch oefenen. Klopt ook. Dat vertel ik normaal ook altijd. Maar vandaag niet. Vandaag gaan we het alleen maar doen. Maar we gaan het niet zo meteen al voor de zaal doen, maar we gaan het straks in kleine groepjes doen met 5 personen. Dus dan kan je veel makkelijker feedback geven en is het ook voor iedereen makkelijk te doen. Ik wil eigenlijk vertellen wanneer een pitch succesvol is. Volgens mij moet het kern zijn van een pitch dat jij iets vertelt waardoor mensen weten waarom jij het ontbrekende stukje bent. Voor een bedrijf van, oh ja, een verkoop moet een feest worden, of oh ja, die vrouw moet het hebben als man zijnde, of Lisbeth wil ik in dienst hebben om mijn bedrijf efficiënt te laten lopen. Dit zijn allemaal dingetjes waar ik moet denken van, het verhaal dat ik ga vertellen moet zorgen dat ze mij zien als het missende puzzelstuk. Dat is volgens mij het meest ideaal wat je kunt bereiken. Mensen precies weten, oh, daar past die persoon in. Want dat is precies wat we zoeken. Is dat onzin wat ik nou zeg, of ik zie altijd in het gezicht van, heeft hij nou? Dat is een beetje een, ja, is een idee, hè? Dan hebben we nog één ding. Dat is het publiek. Je werd net al gezegd van, hoe weet je nou tegenover wie je staat en hoe zorgen wij dat die mensen weten waar je het over hebt. Publiek is een lastig iets, want je wil iets vertellen aan mensen, maar je wil ze ook raken. Je wil ook dat ze, naar aanleiding van je verhaal, iets gaan doen. En er is een manier om te zorgen dat iedereen in ieder geval begrijpt waar je het over hebt. En dat heb ik daar even geïmproviseerd in neergezet. Over elk vakgebied, of het nou schoonheidsspecialist is of verkoop, er zijn altijd mensen die er helemaal niks van af weten. Kennisniveau 0. Die ken je, hè? Die mensen. Dat zijn wij niet, wij weten over alles wel iets. Er zijn ook mensen die hebben kennisniveau 10. Die hebben het vakgebied bedacht. Dat zijn de professoren, de Einsteins, de hoogleraar, die weten er alles van. En als jij goed bent in je vakgebied, dan ga ik ervan uit, en ik denk dat jullie dat kunnen bevestigen, dat jouw kennisniveau 8 is. Anders moet je het vak niet doen. Jullie zijn van Jura, toch? Jullie weten alles over incasso's, als het goed is. En over die procedures en hoe het allemaal werkt, dus jullie kennisniveau is 8. Maar als ik jou vraag, welk kennisniveau zit jouw plan? Ja, de gemiddelde plan. 4. Okay. Ik ga even uit dat degene met wie je uiteindelijk je zaken gaat doen, weet dat het gaat van, hey, ik heb een klant die betaalt, dus heeft enigszins verstand van, dat het niveau 6 zit. Dus de kracht is van het verhaal wat jij overbrengt, dat je niet op niveau 8 gaat praten, maar op niveau 6. En dat houdt niet in dat je jezelf dommer gaat voordoen dan je bent, nee, juist dat je slimmer bent. Je gaat namelijk vertellen in taal waar alle mensen die mensen ook begrijpen. En dat maakt een verhaal krachtig. Einstein die zei ooit van, als je het niet simpel kunt uitleggen, snap je het zelf ook niet. En dat is gewoon keihard een feit. Dat klinkt heel stom, alsof je naar een lager niveau doet, maar je tilt jezelf eigenlijk naar een hoger niveau, want je vertelt iets wat andere mensen snappen. En dat wordt heel erg gewaardeerd. Zie je dat? Nou ja, als je naar een consument toe gaat, dan is dat natuurlijk wel zo. Maar je komt ook wel eens een situatie, zoals je dan met mensen vaak krijgt, dus wel iets meer ergens van af weten. Prima.
kan je makkelijk opschalen. Ja, dat kun je makkelijk opschalen. Maar dan als je aandacht hebt, dan kun je door. Ja. Wat ik heel vaak zie, en dat zie ik ook met mijn blogtrainingen, in de presentatietraining, dat mensen altijd proberen op niveau 8 of hoger te communiceren, zodat ze indruk kunnen maken op hun collega's, concurrenten en de mensen van wie ze het geleerd hebben. Maar ze missen de doelgroep. Dus de kracht is dat je vanuit dat je doelgroep zit op kennisniveau 6. Dat geldt eigenlijk voor elke pitch. Hè. Je kunt wel zeggen, als je gaat solliciteren, wat je allemaal hebt gedaan en dan hele moeilijke termen die specifiek gebonden zijn aan het vorige bedrijf waar je hebt gewerkt. Maar dat zegt mensen niks. Als je gaat solliciteren en je gaat het hebben over sociaal kapitaal of serendipity misschien, Elisabeth, succes, maar niemand snapt waar je het over hebt. Dus dat zijn even dingen om rekening mee te houden, zorg dat mensen het snappen. En wat ik heel veel mis in pitches, en dat was ook in de pitches van net, is dit. Een call to action. Wat er gebeurt, je krijgt het podium, je krijgt de kans om iets te vertellen aan mensen. Mensen luisteren naar je. En aan het einde laat je het na op te vertellen wat ze nu moeten gaan doen. En dat is zo jammer. Ja, jammer. Er bestaat een marktbenadering die AIDA heet. Ja, het is attention, interest, desire en action. Dus eigenlijk is alles wat je zegt de opbouw van AIDA. AIDA is een model wat je ervoor kunt gebruiken, ja. Ja, maar ik ben altijd zo eigenwijs om een eigen model ontwikkelen. Ja, ja. Ik heb twee soorten pitches, heb ik de structuur voor opgesteld. Eén is pitchen voor business, voor zaken. En misschien dat je hier AIDA in herkent hoor. Als je zo'n pitch begint, heb ik gemerkt dat het handig werkt door te beginnen over het algemeen herkenbaar probleem. Zeg, heel veel bedrijven hebben een verkoop, maar verkoop loopt niet helemaal lekker. Mensen zien er tegenop wat het doet. Hè. Dat zou een herkenbaar probleem kunnen zijn. Waardoor mensen hier ook denken van, ja, dat klopt. En zeg van, nou, dat heb ik zelf ook ontdekt. Ik heb gemerkt dat verkoop best wel lastig is, want het moet en je moet die sales binnenhalen. Maar, ik weet dat het ook anders kan. Volgende verhaal in. Dus ja, volgens gaat vertellen hoe jij ermee aan de slag bent gegaan. Ik ben op een gegeven moment gaan kijken van hoe kun je verkoop leuk maken en dat verkoop weer een feestje is. En dat heb ik gedaan door, ik weet niet hoe ik het heb gedaan, maar daar kun je iets over vertellen. Dan neem je mensen mee in je verhaal. En vervolgens vertel je, ik bied nu aan trainingen waarmee mensen gaan leren dat verkoop weer een feestje is. Duidelijk verhaal op zo'n manier, als je het zo terecht hebt. Het is toch ook een beetje star aan vak. De situatie star, daar. Ja. Ja. Reflectie. Ja. Het is een mix van dingen die ik in de loop der jaren geleerd heb, die ik op zo'n manier doe. En hij werkt, want ik laat studenten mee pitchen, ik laat ondernemers mee pitchen, en het werkt wel. Want wat hier eigenlijk niet in staat, is dat iemand zijn pitch begint, hallo, ik ben Harry, ik heb 4 kinderen en een hond. Dat vindt namelijk niemand interessant, in het begin. Call to action. Oh, dat, okay. Dus de call to action bij deze. Dus als je ook wil dat verkopen weer een feestje wordt, spreek me even aan of bel me of kijk op mijn website www.verkopersenfeestje.nl of iets dergelijks. Nee, dat is dat is de afleiding. Ik begreep de afkorting. Ja. CTA, call to action. Dus dat je ABC hebt, anders die connecting. Ik heb een aantal van die afkortingen. Ja. Oké. Volgens mij kun je met deze structuur bijna elk bedrijf pitchen. Waarbij je dus niet de nadruk legt op wie jij bent, maar in dit stukje vertel iets over jezelf. Namelijk, ik heb zelf jarenlang verkoop gedaan, dus dan snappen mensen waarom jij daarmee te maken hebt. En volgens mij vertellen hoe jij dat proces bent doorlopen, waardoor mensen denken, hé, hij weet echt waar het over gaat. En dan vertel je wat je hebt bedacht, de oplossing, dan willen ze met je zaken doen. Mits je voor de juiste doelgroep staat. Hè? Als er 4 huisvrouwen zitten die op een breikursus zitten en jij gaat vertellen hoe ze moeten verkopen. Nee, dat kan je me nog afvragen wat ik dan doen ben. Ja, maar breien kan best leuk zijn. Ja, klopt. Dat is niet denigrerend. Zijn er vragen over het pitchen voor een bedrijf? Voor je business, voor je product? Oh, we hadden het er net over als je bij de communicatie, tekst schrijven.